gedaan. En als je doet wat God zegt, eer voor je betaald. Als ik jullie eens vanmorgen flink de waarheid ging zeggen om je eens flink de waarheid te zeggen, dan zal ik geen genade. En de waarheid werkt juist door de genade. En als Jona daar komt in Nineve, dan is hij een man opgestaan uit de doden. Want de mensen zeggen, dat is toch die zoon van Amittai? Die man is toch verdronken? Omdat hij niet deugde. En als God in staat is om hem weer tot leven te brengen, zou God ons dan ook niet kunnen redden van het oordeel? En waar Jona spreekt over het oordeel van God, is hij zelf het bewijs van Gods genade. Eén man opgestaan uit de doden. Dit geslacht zal geen ander teken ontvangen dan het teken van Jona. Wij denken dat wonderen en tekenen de wereld zal overtuigen. En daar ben ik wel eens een beetje teleurgesteld in, eerlijk gezegd. Piet en ik waren bij Marijke Brinkhuis, die je nog kennen uit Zwolle, die heeft 15 jaar in een rolstoel gezeten. Dat is helemaal verlamd door een spierziekte. En wordt genezen. En loopt weer volop. En we zeiden de buren, zij zeker altijd tot geloof gekomen, hè? Vast wel. Zei Kees niemand. Ja, maar wat zeggen ze dan? Ja, ze zijn blij voor hem. Ze zijn blij voor hem. En zegt, misschien was het niet zo erg als je dacht. Ja, en misschien was het zelf al gelovig. Maar niemand, nee, niemand. Dat wil niet zeggen dat er nooit iemand tot geloof komt als dat wonder gebeurt. Want ik heb in de West-Indisch juist wel gezien dat mensen tot geloof kwamen met de wonderen. Maar ja, dat zijn de wonderen die de heidenen overtuigen. Overtuig maar eens een christelijke wonder. Je zegt dat het christelijk is, maar dat is het. Dus het wonder op zichzelf is nog niet eens het werk mee. Maar weet je het grootste wonder is? Het grootste wonder is het teken van Jona. Jij en ik mogen het teken van de Zoon des Mensen brengen. De schepping wacht op het teken van de Zoon des Mensen. Wat hem zal verschijnen. In jou, in mij. Het zichtbaar moet worden. Het is het teken van zijn leven in jou en in mij. Dat betekent dat overal waar wij komen, komt leven. Gewoon dat leven van Jezus die in jou en mij is. En weet je wat zo lekker ontspannend is? Je hoeft niet eens te kunnen preken. Misschien zeg je, ik kan niet zoveel zeggen. Hoeft ook helemaal niet. Gewoon jouw aanwezigheid ergens is leven. Het teken van de Zoon straalt door jou heen. Zijn opstandingskracht wordt zichtbaar door jou heen. Jij was dood in je overtredingen en zonden, maar je leeft. En de hele wereld is op zoek naar leven. Ze betalen zich blauw aan levenselixirs om nog een beetje langer te mogen leven op deze aarde. Maar jij hebt eeuwig leven. En je mag dat uitstralen. En het nieuws voor Arnhem is, dit geslacht zal geen ander teken ontvangen dan het teken van de Zoon des Mensen door jou en mij heen. En als dat zichtbaar wordt door ons heen, dan ben je in no time met deze kerk gegroeid. Want die wereld zoekt leven. En het leven zit in jou. Als jij gekozen hebt voor Jezus en hem de ruimte geeft in jou, doet hij zijn werken door jou heen. Is dat niet lekker ontspannen? Gewoon ruimte geven. Kijk, ik kan nou zeggen van, misschien moet je nog wat overboord zeggen. Nou, ik ga niet zitten zeuren erover. Je moet gewoon zet alles overboord wat je nog overboord hebt. Dat kan je heel persoonlijk doen, dat vind ik niet te weten. En als je alles overboord hebt gezegd, is er alle ruimte gekomen voor de Zoon. De kracht van de Geest die jou gaat doorstromen en die jou maakt tot een teken van zijn leven. En dan zal het feest zijn in de huizen van Arnhem en bij de omgeving. Zo zou ik gaan bidden. Dank u Heer dat u hier bent. U bent zo'n geweldige God. Eindeloos goed, eindeloos groot hebben we gezongen. En u bent het ook. Ik bid zo, Heer, dat we vanmorgen hebben geknield voor u. En ons toegewijd. En ons geopend. En misschien is dit ook een moment dat we ons openen en zeggen, Heer, neem uw plaats. Ik
ontruim alles om u de ruimte te geven.